Nou, we binnen hier in de technische room. In de technische room van Noorderwind Live. En Willy is erbij, die zal even wat mooi wat foto's maken. Is wat de bedoeling. Ja, maar zit ik een beetje knap op zo? Ik zei al, ik ben helaas, ik had de kapper mist, want die hier zich verstept. We zullen die wel rennen. Dit is een meer wel rennen? Ja. Oké. En ik ben heel vrolijk. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind Live, Noorderwind Live, Noorderwind Live, bij Willem de Vries. Een grote tram met de sloten uitgelopen. Voor 2 dagen binnenkant erbij. Duurt dag en nacht en nooit lang genoeg. Zuster, als ik aan hier. Goeiedag. Mac hoor. Nee, ik net nou. Ik ben net Nino Schaap, dus ik heb de Nike's jongen, hè. Oh ja, maar dat is ik zei ja. Ik heb les, ik heb Tjinien zijn dus door het klompman hingst. Nou ja, maar dat is mijn compagnon, hè. Die had ik klompman. Maar ik vind dat hartstikke leuk dost. Wist je Ja? wat ik echt zo leuk vind? Nou? Als jij googelst, Ja? dan krijgt eerst hij. En waar krijg je dan? Barack Obama, denk ik. Had ik dat toch, dan ben ik aan het eind van de rit. Ja, dan ga je... Doordat je druk geeft, gaat die spelen. Hier heb je die boudons, heet dat. Ja? Die geven de grondtoon. Ja? Het is eigenlijk soms als een hoe een kunstenaar een beeld maakt. Ja. Zo maakt ik een versje. Bij de crowdfunding. Ja. Waar moet mensen zien als ze die steunen willen met een financiële bijdrage? Dan moet ze naar www.voordekunst.nl. En dan? Ja, dan moet ze mijn project even opzoeken. En hoe heet het project? Stem van Stilte. Ja. En ja, mijn naam is dit direct bij. Sjoukje, CD, Stem van Stilte. Ik ben Emiel, dat is Bas. Emiel! En dit is Bas. Hallo, En jullie zijn van? Zwinder, Groningstalig. Oh, ik heb het gezien, wat cool! Ja, helemaal uit Groningen. Groningen! Ja, Waar zijn jullie? We hebben een blaaszakken bij je! wat zeg je? Ja, ik wil even zeggen nog een keer. Ik zei het krek al, joh, mij broodjes nemen, ja? Ja, nou, dat vinden we geweldig. Als ze op binnen, dan smaakt afkninken bij mij. Oh, God. Oh, zo? Ja, afkninken is maar een beste. Ja. Krijg je subsidie voor dit soort dingen? Nou, weet maar wie. Ja. Ik denk dat ze sponsoren willen door de bakker. Ja, toch wel, hè? Kunnen we dit nou op YouTube terugvinden? Op YouTube? YouTube? Nou, ik denk op een Noorderwind Live. Ja. Maar nou nog even een keer. Ja. Hienstewaard 16. Oh, shit, er is nog één. Ja. Nee, nog een hinder. Ja, nog een hinder. Ja, Maar hoe kom je nou op Hienstewaard? Kun je hem dat uitlezen? Hiensterwaard is een straat in Stiens. Oh, wacht even. Oh, Je komt uit Stiens. Ja. Wat leuk. En daar oefenen we op dat adres. Maar hij woont op nummer 14, maar we oefenen op nummer 16. Dat zit erachter. Heb je een skuur bij je aan? Daar zat een skuur bij aan, ja. Ja. Voel ze, waar is de voel? Du bist voel? Nee, ik heb het. Of du bist de pretender? Ik ben een zogenaamde inderdaad. Dat is de pretender. Waar is de voel? 3 of 4, ja. Dus ik, En Jim dan? Wij zijn ingehuurd. Dat kan ook.
gaat niet, hoe kan het nou? Ik zou wel eens willen weten. Waarom zijn de bergen zo hoog? Misschien om de sneeuw te vergaren, of het dal voor de kou te bewaren, of een veilige stut aan de hemelboom. Daarom zijn de bergen zo hoog. Ik zou wel eens willen weten, waarom zijn de zeeën zo diep? Misschien door het geluk van de vissen, die het water niet echt kunnen missen. Of tot meerdere glorie van God die de hemel schiep. Daarom zijn de zeeën zo diep. Ik zou wel eens willen weten, waarom zijn de wolken zo snel? Misschien dat het een les voor de mens is, die leert hoe fictief een grens is. Of misschien is het toch een engelenkoor. Daarom zijn de wolken zo snel.